Many years ago, I asked the Lord if I could preach for him until I was 80 years of age. Heel wat jaren geleden heb ik aan de Heer gevraagd of ik voor hem zou mogen spreken tot ik zo 80 jaar oud zou zijn. This year, he has answered my prayer. En vandaag, dit jaar, heeft hij mijn gebed beantwoord. May the 24th is also a very special day for me. 24 mei, dus vandaag is ook voor mij een hele bijzondere dag. In the year 1738, In 1738, on the 24th of May, op 24 mei, a man called John Wesley was converted. kwam John Wesley, een bekende Engelse evangelist, die kwam toen tot bekering op die dag. He was probably the greatest evangelist England has seen. Hij is waarschijnlijk de allergrootste evangelist die er ooit in Engeland geweest is. He led 750,000 people to the Lord. Hij heeft 750.000 mensen tot de Heer mogen leiden. And one of those people En één van die mensen was my great grandfather. was mijn overgrootvader. And he became one of Wesley's preachers. En hij werd ook een van de predikers die met John Wesley meereisden. John Pawson was his name. John Pawson, dat was zijn naam. And my full name is John David Pawson. En mijn officiële naam is John David Pawson. Now, if this was the last sermon I would ever preach, Als dit vandaag de laatste prediking zou zijn die ik ooit zou mogen prediken, I'd want it to be about our Lord Jesus Christ. dan wilde ik dat het zou gaan over de Heer Jezus Christus. And my subject is the uniqueness of Christ. En mijn onderwerp van deze morgen is het unieke van Jezus Christus. And that is perhaps the most important conviction of Christians today. En dat is ik geloof, de allerbelangrijkste overtuiging die christenen vandaag kunnen hebben en moeten hebben. When I was a boy in the northeast of England, Toen ik als een kleine jongen woonde in het noordoosten van Engeland, I was only aware of one religion. was ik me alleen maar bewust van één godsdienst. And I guess back in 1930 the same applied to Holland. En als je teruggaat naar de jaren begin 1900 was het ook voor Holland zo. It was only Christianity. Eigenlijk was er alleen maar het christendom. There were varieties of Christianity. Er waren natuurlijk verscheidenheden en verschillen in het christendom. Catholic, Protestant, Katholiek en protestant, Baptist, Methodist. baptisten, methodisten. But we were a Christian country. Maar we waren een christelijk land. That was the dominant faith. Dat was het overheersende geloof. And in my lifetime there has been a complete change. Maar in mijn leven is er een complete verandering heeft plaatsgevonden. I knew there were other religions, Ik wist van het bestaan van andere but they godsdiensten. were far away. Maar die waren allemaal heel ver van ons verwijderd. I knew we sent missionaries to them En ik wist dat wij zendelingen uitzonden naar die landen. to persuade them to change their faith. Om hen te overtuigen van geloof te veranderen. I believed it was only a matter of time En ik geloofde dat het maar een korte tijd zou zijn. till the whole world became Christian. Dat de hele wereld christen zou worden. The songs we sang implied that. En de liederen die wij zongen, die brachten dat tot uiting. So Christianity would soon cover the world. Dat het christendom heel spoedig de hele wereld zou overheersen. That has changed. Maar dat is veranderd. Other religions have come to us now, Andere godsdiensten zijn naar ons toegekomen. and particularly Islam, En in het heel bijzonder de islam. which is now the second biggest faith in the world Het is nu het tweede grootste geloof in deze wereld. and the fastest growing religion. En het is de snelst groeiende religie. When I was a boy in England, there was one mosque, Toen ik een kleine jongen was in Engeland, was er één moskee. and that had been built by an eccentric Englishman. En die was nog gebouwd door een hele excentrieke Engelsman. Now they are opening 2 mosques a week. Nu worden er 2 moskeeën per week geopend. We have 120
Sharia courts of law. We hebben een heleboel wetten uit de sharia worden ook nu in onze wet toegepast. There is even a body calling itself the Muslim Parliament of Britain. En er is zelfs een lichaam wat noemt zich het moslimparlement van Engeland. But other religions too. En dat geldt ook voor andere godsdiensten. Sikhs, Buddhists, Hindus. Sikhs, de boeddhisten en de hindoes. They are all now in the same street. Ze zitten nu allemaal in dezelfde straat. And the politicians are very worried. En de politici maken zich daar heel veel zorgen over. Religion has such a bad history of bloodshed. Want in de religie is er zo'n verschrikkelijke traditie van het vergieten van bloed. That our national leaders fear that religions will begin to destroy each other. En onze nationale leiders vrezen dat deze religies elkaar zullen trachten te vernietigen. In the older days, people were willing to die for their faith. In de vroegere tijden waren de gelovigen bereid om voor hun geloof te sterven. But they have also been willing to kill for their faith. Maar ze zijn ook bereid geweest om anderen te doden vanwege hun geloof. Muslims killed Catholics. Moslims hebben de katholieken gedood. Catholics killed Muslims. En katholieken hebben de moslims gedood. In Northern Ireland, in my country, Protestants kill Catholics. In Noord-Ierland, in mijn land, hebben de katholieken de protestanten gedood. And Catholics kill Protestants. En protestanten de katholieken. We have had a lot of bloodshed in the name of religion. Er is heel wat bloedvergieten geweest in de naam van godsdienst. Europe has seen many wars, En in Europa zijn er heel wat oorlogen geweest which were religious wars. die in principe godsdienstoorlogen waren. And so there is an official pressure on us now Er is eigenlijk een officiële druk op ons to keep the different religions in harmony with one another. om de verschillende godsdiensten te proberen in harmonie met elkaar te houden. And there are people saying to us now, we want to bring the religions together. En er zijn mensen nu die zeggen tegen elkaar en tegen ons, we moeten al die godsdiensten samenbrengen In mutual respect and acceptance. in gemeenschappelijk respect en aanvaarding. Our recent Prime Minister, Tony Blair, Onze vorige premier, Tony Blair, when he retired from political office, toen hij stopte met zijn politieke werkzaamheden, said, I want to devote the rest of my life to bringing the religions of the world together. hij zei, ik wil de rest van mijn leven eraan toewijden om de godsdiensten van de wereld samen te brengen. And he has established a foundation for faith. En hij heeft een stichting opgericht, een stichting voor geloof. Even our government does not talk about the Christian church anymore. Zelfs onze regering spreekt niet meer over de christelijke kerk. They talk about the faith community. Ze spreken over de geloofsgemeenschap. And in their minds, that includes Christianity, Judaism and Islam. En in hun gedachten gaat het dan over het christendom, over het jodendom en over de islam. And they call them one Abrahamic faith. En ze noemen het één geloof naar de orde van Abraham. Since Jews, Christians and Muslims all look back to Abraham as their father. Omdat zowel de joden, de moslims als de christenen kijken naar Abraham als hun vader. And so there is this pressure to get the religions together. En daarom is er deze druk om deze godsdiensten samen te krijgen. Comparative religion is taught in all our schools now. In al onze scholen wordt vergelijkend godsdiensten worden onderwezen. So we are all more aware than ever before that there are different religions on our doorstep. En we zijn ons daar al meer dan ooit van tevoren bewust dat er allerlei verschillende godsdiensten zijn die aan onze deuren kloppen. And that has led to two reactions. En dat heeft eigenlijk geleid tot twee reacties. One is that religion is a matter of choice, En de ene is dat religie een zaak is van het maken van een keuze. of personal preference. Wat wij onze persoonlijke voorkeur heeft. You shop around until you find a religion that suits you. En je winkelt een beetje rond tot je een godsdienst gevonden hebt die bij je past. That's one reaction. Dat is één reactie. The other is even more dangerous. De andere reactie is nog veel gevaarlijker. People are saying with so many religions,
You can't choose. Mensen zeggen, met zoveel godsdiensten kun je eigenlijk geen keuze maken. How do you know which is right? Hoe kun je nu te weten komen wat het juiste is? How do you know which has the truth? Hoe weet je nu wie de waarheid heeft? And so many people in England and in Holland have become secular. Zo heel wat mensen in Engeland, maar ook in Nederland zijn eigenlijk buitenkerkelijk geworden, werelds geworden. And religion is being pushed out of public life. En de godsdienst wordt uit het publieke leven naar buiten geduwd. That is having a profound effect on ethics as well. Nou, dat heeft ook een heel diepe effect op de ethiek van het leven. Without a religious foundation, Zonder deze godsdienstige fundamenten society has lost its roots, heeft deze maatschappij haar wortels verloren. its anchor. Het anker. There is no longer agreement as to what is right and what is wrong, En er is geen overeenstemming meer over wat is juist en wat is onjuist. or what is true and what is false. Of wat is waar en wat is vals. What is true for you may not be true for me. Wat waar voor u kan zijn, hoeft niet waar voor mij te zijn. Everything is relative. En alles is maar betrekkelijk. There is no black and white, Er is eigenlijk geen zwart en wit meer. only shades of grey. Alleen maar grijs schaduwen. Now, I've just painted a very quick picture Ik heb een heel kort geprobeerd iets te schilderen. of a background that makes it more important than ever Van de achtergrond die het belangrijker maakt dan ooit tevoren. that we Christians are convinced that Jesus Christ is unique. Dat wij christenen ervan overtuigd zijn dat Jezus Christus uniek is. You cannot compare him with anyone else. Je kunt hem met niemand anders vergelijken. You cannot combine him with anyone else. En je kunt hem ook net niet met iemand anders combineren. The Christian faith will not mix with any other. Het christelijk geloof zal niet met iets anders vermengd kunnen worden. So for the rest of the time this morning, I want to remind you that Christ is unique. En de rest van deze morgen wil ik u eraan herinneren dat Jezus Christus uniek is. So that you go away from here absolutely sure that there is no one to touch him. En dat als u van deze plaats gaat, dat u er absoluut zeker van bent dat niemand hem kan aanraken. To be unique means to be the only one of your kind. Uniek zijn betekent dat je de enige bent van dat soort. And that is Jesus. En dat is Jezus. We begin with his birth. We beginnen bij zijn geboorte. His birth was unique. Zijn geboorte was uniek. There has never been another birth like his. Er is nooit een geboorte als deze geweest. Now, did you think I was referring to the fact that he was born of a virgin? Nou dacht u natuurlijk gelijk dat ik verwees naar de maagdelijke geboorte. That is certainly true. Dat is absoluut waar. But there's much more about his birth than that makes it unique. Maar er is nog veel meer aangaande zijn geboorte dan dat alleen dat het uniek maakt. A professor of gynecology told me that there are other virgin births. Een professor vertelde mij dat er ook in deze wereld andere maagdelijke geboorten hebben plaatsgevonden. The scientific name for it is parthenogenesis. Dat is de wetenschappelijke naam voor dit. And it means a female egg can spontaneously begin to divide. En dat betekent, dat is het begrip voor dat een vrouwelijke eicel heel spontaan zich kan gaan verdelen. Without male fertilization. Zonder een mannelijke bevruchtiging. It happens in the plant world. Dat gebeurt in de plantenwereld. It happens in the animal world. Het gebeurt in de dierenwereld. And the professor has told me that there are a few claims that it has happened in the human world. En deze professor heeft mij verteld dat zijn er een paar mensen die dat claimen dat het ook in de menselijke wereld gebeurd is. Where a woman's egg has begun to divide by itself. Waar de vrouwelijke eicel zich op zichzelf is gaan ontplooien. And produce a fetus and then a baby. En een foetus heeft geproduceerd en daarna een baby. And the professor said we are inclined to believe these claims. En de professor zei, we neigen ernaar om ook deze claims ook om die te geloven. Because of one fact. Vanwege dit feit.
In every case, the baby was a girl. In elk van die gevallen was de baby een meisje. And a woman cannot produce a boy. En een meisje kan geen jongen voortbrengen. Every egg in a woman's ovary is female. Elke ei in de ovarium van de vrouw, die is vrouwelijk. It is only when the male sperm fertilizes it that it has the capacity to become a little boy. Het is alleen maar wanneer het mannelijk sperma deze eicel bevrucht dat het in staat is om een man te produceren. So there may even have been other virgin births. Dus het is heel goed mogelijk dat er andere maagdelijke geboorten hebben plaatsgevonden. But never a boy. Maar nooit een jongetje. Jesus is unique. En daarom is Jezus uniek. It required a divine miracle of creation in Mary's womb. Wat er voor nodig was, was een goddelijk wonder van schepping. In de baarmoeder van Maria. The creation of a male sperm from nothing. Het ontstaan van een mannelijke eicel uit het niets. Only God could do that. Alleen God kon dat doen. So Jesus' birth was unique. Dus was de geboorte van Jezus was uniek. So was his boyhood. Maar zo was ook zijn jeugd. Now, surprisingly, for someone so famous, we have hardly any knowledge Het is heel of the verbazingwekkend. first 30 years of his life. Het is heel verbazingwekkend dat er van iemand die zo bekend was en zo beroemd was en zo weinig weten over de eerste 30 jaren van zijn leven. But the curtain lifts for just one incident. Maar het gordijn wordt als het ware opgetrokken voor één bijzondere gebeurtenis. When a Jewish boy reaches his 12th year, he becomes a man. Als een Joodse jongetje 12 jaar wordt, dan bereikt hij de mannelijke rijpheid. I wish we had a ceremony to do that. Ik zou willen dat wij zo'n ceremonie hadden om dat te doen. And so the Jewish boy goes to what they call a bar mitzvah. De Joodse jongetjes gaan dan wat zij noemen de bar mitzwa. And he reads aloud from the law of Moses. En hij mag dan heel hardop de wet van Mozes voorlezen. He is saying up to this point, my parents were responsible for me keeping the law. Hij zegt, tot op dit ogenblik waren mijn ouders verantwoordelijk voor mij om de wet te houden. But now I'm a man, I am responsible to keep the law. Maar nu ben ik een man en ben ik verantwoordelijk om de wet te houden. And he would put away all his toys. En hij doet al zijn speelgoed weg. And whatever trade or profession his dad was in, En welk beroep zijn vader ook mocht hebben. he now became part of the family business. Hij werd nu een deel in de zaak, het bedrijf van zijn vader. And at the age of 12, Jesus was taken to Jerusalem for his bar mitzvah. En op de leeftijd van 12 jaar werd Jezus meegenomen naar Jeruzalem voor zijn bar mitzwa. And of course they walked En natuurlijk, zij wandelden naar Jeruzalem. 15 miles a day. Zo'n 20 kilometer per dag. And then they would set up camp and cook an evening meal. En dan kampeerden zij en hadden ze een avondmaaltijd samen. But there was something else you must know. Maar er is iets anders nog wat u moet weten. The women and the children walked first. De vrouwen en de kinderen gingen vooruit. They traveled more slowly. Want zij reisden wat langzamer. By the time they'd reached the camp, En op het ogenblik dat zij bij het kampement aankwamen, the women would prepare a meal. dan maakten de vrouwen de maaltijd klaar. When it was all ready, the men would arrive. En als het klaar was, dan kwamen de mannen aan. Isn't that a good arrangement? Dat is heel goed geregeld, vindt u ook niet? It was all the men who were clapping then. Ja, volgens mij klapt er alleen maar mannen nu. Now this explains why Joseph and Mary lost the boy Jesus. En dit maakt ook duidelijk waarom Jozef en Maria onderweg Jezus kwijtraakten. After the Jerusalem event, Nadat ze in Jeruzalem geweest waren, they walked the first 15 miles home hebben ze de eerste 20, 25 kilometer naar richting huis gelopen. separately. Apart van elkaar gescheiden. And when they got together at the end of the day, En toen ze aan het eind van de dag bij elkaar kwamen,
Mary said, Joseph, where's Jesus? Zei Maria, Jozef, waar is Jezus eigenlijk gebleven? And Joseph said, Mary is not my child, it's yours. En Jozef zei, het is niet mijn kind, het is jouw kind. I assumed he was walking with you. En ik was erin overtuigd dat hij bij jou wandelde. But a boy of 12 should have walked with his father. Maar een jongen van 12 moest eigenlijk bij zijn vader lopen. They went back to Jerusalem, Gingen terug naar Jeruzalem. spent 3 days looking for Jesus Zochten 3 dagen lang naar hem. in all the wrong places, Op alle verkeerde plaatsen zochten and ze. finally found him in the temple. En tenslotte vonden ze hem in de tempel. And Mary typically said, Jesus, where on earth have you been? En Maria zei, typisch genoeg natuurlijk, Jezus, waar ter wereld ben je nou eigenlijk geweest al die She tijd? said, your father and I have been looking everywhere for you. En zei, je vader en ik hebben overal naar je gezocht. Do you realize the significance of that? Begrijpt u de belangrijkheid daarvan? The boy had never been told about his conception and birth. Deze jongen had nog nooit gehoord hoe zijn geboorte had plaatsgevonden. They thought they had allowed him to think that Jesus was his father. Joseph rather was his father. Ze hadden hem eigenlijk de ruimte gegeven te denken dat Jozef zijn vader was. But Jesus simply said, but you should have realized I'm old enough now to join my dad in his business. En hij was zich ook bewust, ik ben nu oud genoeg om samen in de zaak van mijn vader te gaan werken. You should have looked in the temple first. Maar je moet in de tempel, je had eigenlijk eerst in de tempel moeten zoeken. What an amazing revelation. Wat een eigenlijk een prachtige openbaring. Jesus knew all about his birth without anyone telling him. Jezus wist alles over zijn geboorte, terwijl niemand het hem verteld had. He knew that Joseph was not his father, Hij wist dat Jozef niet zijn vader was. only his stepfather. Eigenlijk alleen maar zijn pleegvader. A little glimpse of a unique boy. En een paar glimpjes zo van een unieke jongen. And then the curtain falls for another 18 years. En dan 18 jaar lang is het gordijn weer gesloten. And we have no idea where he was or what he did. En we hebben geen idee waar hij was en wat hij deed. We assume that Joseph died Wij gaan ervan uit dat Jozef in die tijd gestorven is. and Jesus became the breadwinner for the family En dat Jezus de broodwinner werd voor het gezin. as a carpenter. Als een timmerman. Do you know, I must go back to his birth. Ik moet eigenlijk teruggaan naar zijn geboorte. I never told you the most unique thing about his birth of all. Ik heb eigenlijk nog niet het allermeest unieke van zijn geboorte nog verteld. Not that he was born of a virgin. Niet dat hij geboren werd uit een maagd. Muslims believe that. Dat geloven de moslims, geloven dat ook. They don't believe Muhammad was, but they do believe that Jesus Ze was. geloven niet dat Mohammed zo geboren is, maar ze geloven dat Jezus zo geboren But is. there's one thing Christians believe that Muslims don't about Jesus' Maar er is birth. één feit wat christenen geloven, wat de moslims niet geloven aangaande zijn geboorte. Listen carefully. En luister heel goed. Jesus was the only person ever who chose to be born. Jezus was de enige persoon die ooit bestaan heeft die ervoor koos om geboren te worden. Not a single one of you chose to be born. Niemand van jullie heeft gekozen om geboren te worden. I didn't. Hank didn't. Wij hebben het ook allebei niet gedaan. Jesus never said, I was born to do this. Jezus heeft nooit gezegd, ik ben geboren om dit te doen. He always said, I came to do this. Hij zei altijd, ik kwam om dit te doen. He even said, no one has been up to heaven, Hij zegt, niemand is er ooit opgestegen ten hemel. but the Son of Man came from heaven. Maar de Zoon des Mensen kwam vanuit de hemel. It means that he chose to be born. Het betekent dat hij ervoor koos om geboren te worden. Muslims don't believe that, En moslims geloven dat niet. but we do. Maar wij geloven dat. At least I hope we do. Tenminste, ik hoop dat we Because dat I find many geloven. Christians who've never realized that. Er zijn heel wat christenen die zich dat helemaal niet bewust zijn. He chose his parents. Hij koos zijn ouders. He chose his social status in life. Hij koos voor de sociale status die hij in het leven had. And he chose for his father, his stepfather, a man who worked with his hands for his living. En hij koos voor zijn pleegvader, een man die zijn kost verdiende met zijn handen. If you'd had the choice to be born, Als u de keuze zou hebben om geboren te worden, would you choose to be born
in a working class home? Zou u er een keuze van maken om gewoon maar in een familie op te groeien die aan het werk, gewoon werk deden? Would you have chosen to be born a Jew? Zou u ervoor gekozen om als Jood geboren te worden? He did. Hij deed het. How unique our Jesus is. Hoe uniek is onze Jezus? So we've seen a unique birth, We hebben een bijzondere a geboorte unique gezien. boyhood, Een unieke jeugd. and then after so many years of silence, he bursts onto the public stage. En dan, na zoveel jaren stilte, is daar plotseling barst hij als het ware los op het publiek, op het podium. And people quickly began to realize how unique he really was. En mensen begonnen heel snel zich bewust te worden hoe uniek hij werkelijk is. I want to look at what he did, Ik wil graag kijken naar wat hij deed, what he was, wat hij was and what he said. en wat hij zei. And in each of those cases, he is absolutely unique. En in elk van die gevallen is hij echt absoluut totaal uniek. Consider his miracles, what he did. Kijk naar de wonderen die hij heeft gedaan. Now, some of those miracles were done by others as well. Nou, sommige van die wonderen werden ook door anderen gedaan. They were not unique. Ze waren dus in die zin niet uniek. There were Jews in his own day who were healing Er waren Joden in de tijd van Jezus die ook mensen genazen. and who were casting out demons. En mensen die demonen uitdreven. And Jesus acknowledged that. En Jezus erkende dat. When one day they said, Jesus, your miracles are the power of Satan, of Beelzebub, the devil. Op een dag zeiden ze tegen Jezus, de wonderen die hij doet, dat zijn de wonderen die u doet door Satan, door Beelzebub. He said, if I'm casting out demons by the devil's power, Hij zei, als ik de demonen uitdrijf door de kracht van de duivel, what power are your people using when they do it? wat voor kracht gebruiken dan jullie mensen die datzelfde doen? Which means that some of his wonders were done by other Jews as well. Dat betekent dat sommige van de wonderen die Jezus deed ook door andere Joden werden gedaan. But there comes a point in Jesus' miracle Maar er komt een moment in de wonderen die Jezus deed, where nobody else could do them. waar niemand anders dat zou kunnen doen. I'm reminded of Moses when he went to Pharaoh in Egypt. Ik moet denken aan Mozes toen hij naar de farao ging in Egypte. And he did some miracles. En hij deed een aantal wonderen. And Pharaoh got his own magicians to do the same thing. En farao liet de tovenaars komen en zijn tovenaars deden precies hetzelfde. But there came a point where Moses' miracles became too much for Pharaoh's magicians. Maar er kwam een punt waarop de wonderen die Mozes deed te veel waren voor de tovenaars van de farao. And there are miracles which Jesus did which are unique. En er zijn wonderen die Jezus deed die uniek zijn. And John's gospel particularly picks out 7 of them. En in het evangelie van Johannes worden er 7 van die bijzondere wonderen worden daarin genoemd. Because John wrote his gospel to show that Jesus is unique. Want Johannes schreef zijn evangelie met deze gedachte dat Jezus uniek is. We don't know of anyone else in history We weten van niemand anders in de geschiedenis who changed water into wine, die water in wijn veranderde. or told the wind and the waves to stop jumping up at his disciples. Of die aan de stormen vertelde en de golven vertelde om stil te zijn en niet over de discipelen heen te gaan. Or fed thousands of people with a boy's picnic. Of om duizenden mensen te voeden met het picknickmandje van een jongen. Or raised a man from the dead when his body was stinking rotten. Om een man uit de dood op te wekken van het lichaam al stonk. Nobody else has done that. Niemand anders heeft dat ooit gedaan. They are what we call miracles of creation. Het zijn wat wij noemen scheppende wonderen. Miracles in the physical world. Wonderen in de fysieke wereld. Not miracles on people, Geen wonderen aan lichamen, aan mensen. but miracles on things. Maar wonderen op het terrein van dingen. Things that couldn't have faith. Dingen die zelf geen geloof konden hebben. So there are miracles of Jesus, which he did, which are absolutely unique to Jesus. Er zijn wonderen die Jezus heeft gedaan die echt absoluut uniek zijn voor Jezus. Move on to what he was. Laten we verder gaan naar te zien wie hij was. We have a proverb in English, I think you'll have it in Dutch too.
No one's perfect. We hebben een gezegde in Engeland, en ik denk dat het in Nederland ook zo is. Niemand is volmaakt. But Jesus was. Maar Jezus was het wel. And everybody who met him acknowledged that. En iedereen die hem ontmoette, erkende dat. Even his critics. Zelfs de mensen die kritiek op hem hadden. Even his enemies. Zelfs zijn vijanden. He said, which of you can convict me of sin? Hij zei tegen hen, wie van jullie kan mij overtuigen van zonde? Which of you can find a fault in me? Wie van jullie kan een fout in mij vinden? And they were silent. En ze waren stil. They couldn't answer that. Ze konden die vraag niet beantwoorden. But even his friends, Maar zelfs zijn vrienden. they felt dirty in his presence. Zij voelden zich schuldig in zijn tegenwoordigheid. Simon Peter said, get away from me, Jesus. I'm a sinful man. Simon Petrus zei, Jezus, ga weg van mij, ik ben een zondig mens. And that's how everybody felt when they met Jesus. En zo voelden al die mensen zich die in de omgeving van Jezus waren. As long as you compare yourself with someone else, Zolang je je vergelijkt met iemand anders, you're not a very bad person. dan ben je niet zo heel slecht iemand. But when you meet Jesus, Maar als je Jezus ontmoet, that's when you feel bad. dan voel je je slecht. Some time ago, a man was cutting my hair. Een tijdje geleden werd mijn haar geknipt. I used to go to him regularly, En ik kwam eigenlijk regelmatig bij hem. and he knew I was the pastor of a church. En hij wist dat ik een voorganger was van een gemeente. And he got to that bit there, that corner there. En hij kwam in dat hoekje daar. I remember it as clearly as that. Ik kan me dat heel goed herinneren. And he said to me, I'm as good as anyone who goes to your church. En hij zei, ik ben net zo goed als ieder ander die naar uw kerk toe I gaat. know why he said that. Ik had geen idee waarom hij dat He zei. wanted to prove that he didn't need to go to Want church. hij eigenlijk wilde duidelijk maken dat hij niet naar de kerk hoefde te gaan. So he said, I'm as good as anyone who goes to your church. Hij zegt dus, ik ben eigenlijk net zo goed als iedereen die naar uw kerk gaat. I said, well, Chris, Ik zei tegen hem, Chris, you don't know them all, je kent ze eigenlijk niet allemaal. or you might not be so ready to say that. Anders zou je het niet zo heel gauw willen zeggen. But I said, even if you were better than all those who go to our church, Maar ik wil tegen je zeggen, zelfs als je beter zou zijn dan al die mensen die naar mijn kerk gaan, that would make no difference. dat maakt nog geen enkel verschil. He said, why not? Hij zei, waarom dan niet? I said, Chris, are you as good as Jesus? Ik zei, Chris, ben jij net zo goed als Jezus? And he said, yes. Hij zei, ja. No, I didn't know what to say then. Nou, toen wist ik even niet wat ik moest zeggen. That's not what he should have said. Dat had hij eigenlijk niet moeten antwoorden. That's not in my book of Dat witnessing. staat niet in mijn boek van getuigen. So I was silent. Ik was even stil. And he worked around the back and he got to there. En toen hij aan de andere kant was aangekomen, Well, I just sat and saying nothing. en ik had eigenlijk niets meer gezegd. And when he got round to that point, he En toen hij aan said, de andere kant was gekomen, well, perhaps not quite. toen zei hij, nou misschien toch niet helemaal. And then we had a good conversation. En we hadden een heel goed gesprek samen. And he climbed down and down and down. En hij moest zich afdalen weer en meer. I said, we in the church don't compare ourselves with you, Chris, Ik zei, wij in de gemeente, we vergelijken ons niet met jou, Chris. but with Jesus. Maar we vergelijken ons met Jezus. That's why we're in church. Daarom zijn we in de kerk en in de gemeente. Because we want to get to know Jesus better. We willen Jezus beter leren kennen. You see, all depends on who you compare yourself with. Het hangt er helemaal vanaf met wie je jezelf vergelijkt. And if you study the life of Jesus, En als u het leven van Jezus bestudeert, you'll discover that you're a sinner. dan zul je ontdekken dat je een zondaar bent. Because he spelled out what a sinner is. Want hij heeft heel duidelijk gemaakt wat een zondaar is. And by comparison with him, En als je je vergelijkt met hem, did you ever realize that when God created you, heeft u zich ooit bewust gemaakt dat toen God u geschapen heeft, that's what you were meant to be? dat is eigenlijk zoals je bedoeld bent wie je moest Like zijn. Jesus. Zoals Jezus. I've often been asked, why did God create the human race? Er is heel vaak mij de vraag gesteld, waarom heeft God eigenlijk het menselijke ras I geschapen? said the answer is very simple. En ik zei, het antwoord is eigenlijk heel eenvoudig. He had one son Hij had één zoon, who was such a joy to him die zo'n vreugde voor hem was, that he wanted a bigger family. dat hij een grotere familie wilde hebben.
And that's why you're here. En daarom bent u allemaal hier. And Jesus is the person that you were meant to be like. En Jezus is de persoon die bedoelt dus dat u op hem lijkt. I'm going to tell you later, he's the only person who can do that for you. En ik zal u later ook vertellen dat hij ook de enige persoon is die dat voor u kan doen. But we'll come back to that. Maar daar kom ik op terug. The truth is that Jesus was admitted by everybody to be without any fault in his character. De waarheid is dat elke die met Jezus omging, die kon in hem geen fout in zijn karakter of zijn leven vinden. Even non-Christians admit that. Zelfs niet-christenen moesten dat toegeven. Like Gandhi, Mahatma Gandhi in India. Ook grotere leiders daarna, Gandhi in India. And the Russian novelist Dostoevsky. En de Russische romanschrijver Dostojevski. They all admit that Jesus is the perfect example of humanity. Zij hebben allemaal toegegeven dat Jezus Christus het volmaakte voorbeeld is voor de mensheid. That makes him unique. En dat maakt hem uniek. He never had to pray the Lord's Prayer. Hij moest eigenlijk nooit het Onze Vader bidden. He never had to ask his Father for forgiveness. Hij hoefde zijn vader nooit om vergeving te vragen. He taught us to, Hij heeft het ons geleerd, but he never did. maar hij heeft het nooit gedaan. He didn't need to. Hij hoefde het ook niet te doen. That is most extraordinary. En dat is heel buitengewoon. You will often hear a preacher confess his faults. Je hoort heel vaak dat een prediker zijn tekortkomen of zijn fouten bekent. He will preach holiness Hij predikt heiligheid. and then add quickly, and I'm not claiming to be holy yet, Ik wil ook zeggen dat ik dat niet claim dat ik heilig ben al. but Jesus preached holiness Maar Jezus predikte heiligheid and was holy. en hij was heilig. Jesus preached righteousness Jezus predikte gerechtigheid and he was righteous. en hij was rechtvaardigheid en hij was There was rechtvaardig. no gap between his lips and his life. Er was geen kloof tussen zijn lippen en zijn leven. I've written my life story, Ik heb mijn levensverhaal geschreven. and I didn't do it out of egotism. En ik heb het niet gedaan om heel beroemd te worden. I did it because somebody else was going to write it, Ik heb het gedaan omdat iemand anders wilde dat eigenlijk gaan schrijven. and I didn't want anybody else writing about me. Maar ik wilde dat niemand anders over mij zou schrijven. So I wrote my life story. Dus ik heb een levensverhaal Then geschreven. I wondered, what shall I call it? En ik dacht, hoe zal ik dat nou gaan noemen, dat boek? And then I remembered that some years ago, En toen herinner ik mij dat een paar jaar geleden people began to spread ugly rumors about me. mensen over mij hele lelijke roddel begonnen te verspreiden. They were lies. Het waren echt complete None of them were leugens. true. En geen van die roddels was waar. And it was painful. En dat was heel pijnlijk. It was painful for my Het wife. was heel pijnlijk voor mijn vrouw. But worse still, I began to get letters cancelling preaching engagement. En ik kreeg brieven waarin mijn afspraken om te gaan spreken afgezegd werden. They never told me why. Ze zeiden niet waarom ik niet werd uitgenodigd. They just said arrangements have fallen through. En ze zeiden onze afspraken gaan niet door. But I knew why. Maar ik wist waarom. They'd heard these lies. Ze hadden deze leugens gehoord. So I went to the Lord about it. Ik ging naar de Heer en ik wilde dat met de Heer bespreken. I said, Lord, they're telling lies. Ik zei, Heer, ze spreken leugens And over mij. it's closing doors for your word. En er worden deuren gesloten voor uw woord. And the Lord spoke to me as clearly as I'm speaking to you now. En de Heer sprak zo duidelijk zoals ik vandaag tot u spreek. Do you know what he said? En dit is wat hij zei. David, the worst they can say about you is not as bad as the truth. En hij zei, David, het slechtste wat je over je kunnen zeggen is niet zo slecht als de waarheid. And I burst out laughing En eerst moest ik daarom lachen, with relief maar ik werd ook bevrijd. that my critics didn't know the truth. Maar mijn critici wisten de waarheid niet. And then he said, En toen zei de Heer dit, David, I know the worst. David, ik weet het allerslechtste. And I still love you and use you. En ik gebruik je en ik hou van je. So that's cured me of being upset by criticism. En dat heeft me ook echt vrijgemaakt door van deze kritiek te komen.
I just thank God they don't know the whole truth. Ik ben God dankbaar dat ze niet de hele waarheid weten. And I thought if ever I write my life story, En ik dacht, als ik ooit mijn levensverhaal ga schrijven, I've got the perfect title. ik heb de volmaakte titel klaar. Not as bad as the truth. Niet zo slecht als de waarheid. And I hope it'll never be translated into Dutch. En ik hoop dat het nooit in het Nederlands vertaald zal worden. Well, we don't know. No promise. Never know. But Jesus would never talk like that. Maar Jezus zou zo nooit spreken. He knew there was nothing wrong with him. Hij wist dat er niets verkeerds met hem was. That's the second unique thing. En dat is het tweede unieke aangaande Jezus. All other founders of religion had their faults. Alle andere stichters van godsdiensten hadden hun fouten. And we know them. En we kennen ze. But nobody's ever been able to criticize Jesus. Maar nooit is iemand in staat geweest om die kritiek op Jezus te hebben. He's unique in what he did. Hij is uniek in wat hij deed. He's unique in what he was. Hij was uniek in wat hij But was. supremely, he was unique in what he said. Maar hij was buitengewoon uniek in wat hij zei. I'm not just talking about the very high moral standard he taught, Ik wil niet alleen spreken over de hele zeer hoge morale standaard die hij onderwees. which was far stricter than Moses' law. Het was eigenlijk ging veel verder dan de wet van Mozes. Moses said, "You shall not kill." Mozes zei, je zult niet doden. Jesus said, "You don't even wish anybody dead." En Jezus zei, je denkt er zelfs niet over dat je iemand dood zou willen hebben. Moses said, "You don't commit adultery." Mozes zei, je moet geen overspel plegen. Jesus said, "You don't even think about it." En Jezus zei, je moet er zelfs niet over denken dat je het zou doen. He had the highest moral standards of any teacher ever. Hij had de hoogste morele standaard van welke onderwijzer die ooit geleefd heeft. But that's not what was unique about his teaching. Maar dat was niet wat het unieke was over zijn onderwijs. What is totally unique Wat volslagen uniek is in what he said in wat hij zei, was what he said about himself. is wat hij zei over zichzelf. No religious leader ever talked so much about himself as Jesus did. Geen enkele religieuze leider heeft zelf over zichzelf gesproken als dat Jezus dat deed. No other religious leader has ever begun so many sentences with I. Geen enkele religieuze leider heeft zoveel zinnen begonnen met de uitspraak ik. Underline the word I in Jesus' teaching. It's always there. Als je in het onderwijs van Jezus leest en je onderstreept het woordje ik, dan zul je het steeds weer terugkomen. You have heard it said, but I say unto you. Je hebt horen zeggen, maar ik zeg tegen jullie. I. Ik. Ik. And the things he said about himself, En de dingen die hij over zichzelf zei, no other religious leader has ever said. heeft geen enkele andere godsdienstige leider over zichzelf ooit He gezegd. said, I will decide the eternal destiny of every man, woman and child. Hij zegt, ik zal de eeuwige bestemming van elke man en vrouw en elk kind zal ik bestemmen. I will judge the entire human race. Ik zal het hele menselijke geslacht, het hele menselijke ras, zal ik op beoordelen. Until then, everybody had thought that God would do that. Tot dat moment had iedereen gedacht dat God dat zou doen. But Jesus said, I will do it. Maar Jezus zei, ik zal het doen. I'll divide the sheep from the goats. Ik zal de schapen van de bokken scheiden. The nations will stand before me. En de naties volken zullen voor mij Let staan. me spell out what that means. Laat me dat duidelijk maken wat dat betekent. It means that Jesus will judge Muhammad. Het betekent dat Jezus ook het oordeel zal uitspreken over Mohammed. And I've dared to say that in countries where it was not safe. En ik heb... Are you dared? Yeah. Ik heb dat zelfs ook uitgesproken in landen waar het niet veilig was om dat te zeggen. The Buddha will be judged by Jesus. Dat Boeddha geoordeeld zal worden door Jezus. Confucius will be judged by Jesus. Confucius zal geoordeeld worden door Jezus. And you will be judged by Jesus. En u zult ook geoordeeld worden door Jezus. Whether you spend eternity in heaven or hell, hell will be his decision. Waar je de eeuwigheid zal doorbrengen, in de hemel of de hel, is zijn beslissing. No, Muhammad never talked like that. Mohammed heeft nooit zo gesproken. Nobody's ever talked like Niemand heeft ooit zo gesproken. that. Who does he think he is? Wie denkt hij wel dat hij is?
He claimed that God was his dad. Hij claimde dat God zijn vader was. Nobody ever applied that word to God before. Niemand heeft dat woord ooit van toepassing gebracht op God, want hij dat deed. Nobody dared to. Niemand durfde dat. Now in English, the first word a little baby is taught to say is dada, Het eerste wat een Engels babytje leert zeggen is papa. which in English becomes daddy or dad. En dat wordt dan papa in het Engels ook. What's the Dutch equivalent? Papa. Baba. That's much nearer Hebrew. Dat is eigenlijk dichter bij het Hebreeuws. The proud Jewish father would lean over the cot or the pram and say, Abba, Abba. En de trotse Joodse vader keek in de wieg en zei dan, Abba, Abba. And finally the little baby, to get rid of this monster, would say, Abba. En dan uiteindelijk zei dat babytje om van dat monster kwijt te raken en die antwoordde met Abba. It's the Jewish baby's word for the male parent. Het is het Joodse woord dat de Joodse babytjes gebruiken voor de vader. And when Jesus prayed to God, he said, Abba. En when Jezus tot de vader bad, toen zei hij Abba. And he taught his disciples to use the same word. En hij onderwees zijn discipelen om datzelfde woord te gebruiken. That was shocking to the Jews. En dat was voor de Joodse mensen heel chockerend. To call God Baba. Om God papa te noemen. The great God who made the whole universe. De grote God die het hele universum gemaakt had. He claimed a unique relationship with God. Hij claimde een unieke relatie met God. He never said our Father. Hij heeft nooit gezegd onze vader. Except when he taught others to pray. Alleen maar toen hij ons leerde om het zo te bidden. He always said my Father and your Father. Hij zei altijd mijn vader en uw vader. He was the only natural son of God. Hij was de enige natuurlijke zoon van God. We are all adopted. En wij zijn allemaal geadopteerd, we zijn aangenomen. And then he made a series of statements about himself. En toen heeft hij een hele rij van verklaringen uitgesproken over zichzelf. I am the bread of heaven. Ik ben het brood des hemels. I am the good shepherd. Ik ben de goede herder. I am the door of the sheep. Ik ben de deur voor de schaapskooi. I am the true vine. Ik ben de ware wijnstok. I am the resurrection Ik ben and de the life. opstanding en het leven. And above all, I am the way, En boven alles, ik ben de weg, the truth, de waarheid the life. en het leven. Christian, I've had this criticism many times. People say, you think you have the truth. Ik heb zo vaak deze kritiek van mensen gekregen die zeggen, u denkt dat je de waarheid hebt? Well, I usually say the truth has me. Wel, ik zeg meestal de waarheid heeft mij. But I do have the truth. Maar ik heb de waarheid. Because I have Jesus. Want ik heb Jezus. And he's the truth. En hij is de waarheid. So don't let anyone ever tell you that Christianity has a bit of the truth and Islam has another bit and Hinduism has another Zo bit. laat nooit iemand jullie vertellen dat het christendom een beetje van de waarheid heeft en de islam heeft een beetje van de waarheid en het hindoeïsme heeft een beetje van de waarheid. None of the others has the truth. Geen van die anderen heeft de waarheid. Because Jesus said, I am the truth. Want Jezus zei, ik ben de waarheid. And he said, I am the way. En ik ben de weg. Nobody will get through to God the Father unless they come by me. Niemand komt tot God de Vader tenzij zij door mij komen. Which means you'll only know God as Father when you know Jesus as your brother. Dat betekent dat je alleen maar God de Vader als je vader zult kennen als je Jezus als je broeder herkent. Now I could give you a dozen claims like this. Ik zou je nog wel een dozijn van deze claims kunnen geven als deze die ik gesproken That heb. Jesus made about himself. Dat zijn dingen die Jezus over zichzelf sprak. And you have only 3 choices. En je hebt eigenlijk maar 3 keuzes. What you do with those claims. Wat je met die claims doet. He was either mad, Hij was of buiten zinnen, bad, slecht or God. of God. He was either a liar, Hij was of een leugenaar, a lunatic, hij is gek, or the Lord. of de Heer. He was either deceiving others, Hij bedroog anderen, or deceiving himself, of hij bedroog zichzelf, or telling the truth. of hij vertelde de waarheid.
Everybody has to decide which of those three. En elk van jullie moet een keuze maken welke van de drie van toepassing is. Because everybody is one day going to stand before Jesus. Want elk van jullie zal op een dag voor Jezus verschijnen. And they will then have to tell him what they thought. En dan zul je moeten vertellen wat je gedacht hebt. Now he was crucified, Hij werd gekruisigd. not because of his miracles, Niet vanwege de wonderen die hij deed. not because of his character. Ook niet vanwege zijn karakter. He was condemned for one reason only, Hij werd veroordeeld eigenlijk slechts om één reden. because he said he was God. Omdat hij zei, ik ben God. And in Moses' law, that is the crime of blasphemy. En dat is in de wet van Mozes de misdaad van godslastering. And so when he was put on trial for his life, En toen hij voor het gerecht moest verschijnen voor zijn leven. after only 3 years of doing good, Dat hij slechts 3 jaar goed had gedaan. they charged him with blasphemy. Was de aanklacht godslastering. And the problem was they couldn't get 2 witnesses to agree on what he'd said. En het probleem was, ze konden niet 2 getuigen vinden aangaande datgene wat hij gezegd had. So the judge did an illegal thing. En wat de rechter deed was niet legaal. He made the prisoner condemn himself out of his own mouth. Hij veroordeelde de gevangene door datgene wat hij zelf had gezegd. And said, I adjure you by the living God, En hij zei, ik verzeker je bij de levende God. are you who you claim to be? Ben jij wie je zegt dat je bent? And Jesus simply said 2 little words. En Jezus zei slechts 2 eenvoudige woorden. I am. Ik ben. And that's the name of God. En dat is de naam van God. God is the great I am. God is de grote ik ben. That's the name he gave to Moses. Dat is de naam die hij aan Mozes gaf. And whenever Jesus said, I am the living bread, I am the good shepherd, I am the true vine, En toen Jezus dat zei, ik ben de goede herder, ik ben het ware brood, ik ben de ware wijnstok. people realized he was using the name of God. Er waren mensen die bewust dat hij de naam van God gebruikte. And on just 2 occasions, En slechts in 2 situaties. he said, I am, without adding anything. En toen zei hij, ik ben zonder iets aan toe te voegen. The first time was when he said, Abraham saw my day and was glad. En het eerste was dat zei dat toen hij sprak over Abraham heeft deze dag gezien komen, was daar verheugd over. And his critics said, you're not 50 years old. And How the- do you know Abraham? En de critici zeiden, hoe weet je dat nou? Je bent nog geen 15 jaar oud, hoe ken je Abraham dan? And Jesus said, before Abraham was, I am. En Jezus zei, voordat Abraham er was, ben ik. And they tried to stone him to death. En ze probeerden hem te stenigen en hem dood te It stenigen. was one of 5 assassination attempts of Jesus. Het was een van de 5 pogingen om Jezus te vermoorden. The first was the people of Nazareth who tried to throw him off a cliff. De eerste was de mensen van Nazareth die hem probeerden van de rotseiling af te gooien. And each time he escaped with his life En elke keer ontsnapte hij aan deze aanslag op zijn leven. until he decided it was time to die. Totdat hij besloot dat het tijd was om te sterven. So you can only explain the cross Je kunt het kruis alleen maar uitleggen by what he said about himself. door wat hij zei over zichzelf. He was put to death Hij werd for ter dood thinking he was veroordeeld God. doordat hij dacht dat hij God was. We know that's the truth. Wij weten dat dat de waarheid is. They said it was a lie. En zij zeiden dat het een leugen was. And Jesus died appealing to a higher court, En Jezus stierf en hij deed beroep op een hoger gerechtshof. trusting God. Hij vertrouwde God. And 3 days later, God reversed the verdict of the human court. En 3 dagen later draaide God dat menselijke oordeel draaide hij om. Men had said he's too bad to live. Mensen hadden gezegd hij is te slecht om te leven. God said he's too good to rot in the grave. En God zei hij is te goed om hem te laten rotten in het graf. Because God had said in Psalm 16 En Psalm 16 heeft God gezegd that if anyone lived a really holy life, dat het iemand ook werkelijk een heilig leven zou leven. God would not let them rot in the grave. Dat God ze niet zou laten wegsterven, zou wegrotten in het graf.
One day my body will be horrible to look at. Op een dag zal mijn lichaam verschrikkelijk zijn om naar te kijken. And even worse to smell. En nog heel erger om dat er naar te ruiken. And it may not be long now. En misschien is het helemaal niet zo lang meer vanaf dit tijdstip. But this body will rot. Dit lichaam zal verrotten. Because it's been the servant of a rotten person for years. Omdat het een dienstknecht is geweest van een verrot iemand voor vele jaren. This body will not live forever. Dit lichaam zal niet altijd blijven leven. Because it's the body of a sinner. Want het is het lichaam van een zondaar. And the wages of sin is death. En het loon wat de zonde geeft is de dood. Jesus could not be left in the grave. Maar Jezus kon niet in het graf blijven. And God didn't leave him there. En God heeft hem ook niet in het graf gelaten. Just as God did a miracle of creation in the darkness of Mary's womb. Net zoals God een wonder deed van schepping in de buik van Maria. He also did a miracle of creation in the darkness of the tomb. Hij deed ook een geweldig scheppend wonder in de donkerte van het graf. Now all other resurrections, even in the Bible, Elke andere opstanding, zelfs die in de Bijbel, bring people back into their old body brengt mensen terug in hun oude lichaam. to die again. Om later opnieuw te sterven. For the most that men can do is to postpone death. Het enige eigenlijk wat mensen kunnen doen is om de dood uit te stellen. They can't conquer it. Je kunt de dood niet overwinnen. A friend of mine called Tom En een vriend van mij, zijn naam is Tom, was brain dead for 10 days. was 10 dagen lang hersendood. And Jesus brought him back to life. En Jezus bracht hem terug tot het leven. It's the record of anybody being brain dead. Het is eigenlijk een record van iemand die zo lang hersendood geweest is. But he came back into his old body. Maar hij kwam wel terug in zijn eigen oude lichaam. Jesus' old body disappeared into nothing. Jezus' oude lichaam verdween in het niets. And God gave him a brand new body. En God gaf hem een totaal nieuw lichaam. An immortal body. Een onsterfelijk lichaam. Which he still has 2000 years later. Wat hij nog steeds heeft 2000 jaar later. And which one day you will see. En op een dag zullen jullie dat met elkaar zien. Such an amazing resurrection. Zo'n geweldige opstanding. With a new immortal body. Met een nieuw onsterfelijk lichaam. Has never happened to anyone else thus far. Is tot op deze dag tot nooit in iemand anders leven gebeurd. He is the first and so far the only person to get a new body that will last forever. Hij is de eerste en ook de enige tot op deze dag die zo'n lichaam gekregen wat nooit meer zou sterven. And he's promised that one day I will get the same. En hij heeft beloofd dat op een dag ik dat ook zal krijgen. A body just like his. Een lichaam zoals hij. And I can't wait to be 33 again. En ik kan niet erop wachten tot ik weer 33 zal zijn. And I mean that. En dat meen ik echt. If it's a body like his, Als het een lichaam als het zijn is, it'll be 33. dat is het 33 jaar. That's when you're at your best. Dat is ook de beste tijd van je leven. I can't wait to put on my new body. Oh, ik kan er niet op wachten tot ik een nieuw lichaam zal krijgen. I'm getting a bit fed up with this one. Van deze word ik toch wel een beetje zat, dit lichaam. They say elderly people can do with less sleep. Ze zeggen dat oudere mensen minder slaap nodig hebben. Particularly at night. Ze zijn heel bijzonder 's avonds. Think that through. Denk er maar eens over na. We make up for it in the day. Je mee? We make up for it during the day. Ja, we worden dus overdag wakker van. Yes, your body begins to let you down. Ja, je lichaam gaat je absoluut in de steek laten. You wonder whether your mind or your body will go first. En je vraagt eerst of je lichaam of je geest zal gaan. But something's going to go. Maar er gaat in ieder geval iets gaat er. And be too much for the body to survive. En het zal te veel zijn voor het lichaam, voor je lichaam om dat te overleven. But to have a body that will never grow old. Maar een lichaam te hebben wat nooit oud zal worden. Never get tired. Dat nooit moe zal worden. Never be diseased. Dat nooit geen ziekte zal kennen. That's not a dream. Dat is geen droom. It's a promise. Dat is een belofte. Of Jesus. Een belofte van Jezus. What happened to him can happen to us. En wat bij hem gebeurde, kan ook bij ons gebeuren. Well, I mustn't stop at the resurrection.
Maar ik moet niet stoppen bij de opstanding. Jesus was unique in his ascension. Jezus was uniek in zijn hemelvaart. The first and so far the only man to go into space without a spacesuit. De eerste en de enige man die ooit in de hemel is gegaan zonder een ruimtepak aan. There are other things about his ascension. Er waren nog andere dingen die heel bijzonder zijn over zijn hemelvaart. It means he left this world 2 months after he died. Hij verliet deze wereld 2 maanden nadat hij stierf. Now everybody else leaves this world when they die. Nou, ieder ander verlaat deze wereld wanneer ze sterven. Jesus waited 2 months before he went. En Jezus wachtte 2 maanden voordat hij ging. Another unique thing. Een ander uniek feit. When Jesus left this world, he took his body with him. Toen Jezus deze wereld verliet, nam hij zijn lichaam met zich mee. Everybody else leaves their body behind. Iedereen ander laat zijn lichaam achter. Jesus ascended to heaven. En Jezus steeg op naar de hemel. And he left promising to come back. En hij verliet en hij beloofde dat hij terug zou komen. And since everything else he said came true, En zoals al het andere wat hij zei waar is geworden, I have no difficulty believing that the Lord Jesus will come back to planet heb ik Earth. geen enkel probleem om te geloven dat Jezus zal terugkomen deze planeet. Now I've been talking to you Ik heb tot u gesproken about the things that make Jesus unique. over de dingen die Jezus uniek maken. There is no one like him. Er is niemand zoals You hij. cannot mix faith in Jesus with any other religion or faith. Je kunt geloof aan Jezus niet vermengen met welke andere geloof of religie. And it's going to cost us to say that. En dit zal ons wat een prijs gaan vragen als we dat zo zeggen. For the world's opinion is very different. Want de opinie van deze wereld om ons heen is heel totaal anders. They may have a good view of Jesus, Ze kunnen misschien wel een goede blik op Jezus hebben. but they don't believe the things I've been talking about. Maar ze geloven niet de dingen die ik u vanmorgen heb onderwezen. I've been saying that Jesus himself is unique. Ik heb gezegd dat Jezus zelf uniek is. And because he is unique, En omdat hij uniek is, he is the only one who can do things for you that are unique. is ook hij de enige die dingen voor u kan doen die uniek zijn. And I'll tell you just one thing he's going to do En ik zal u 1 ding vertellen wat hij gaat doen. that nobody else could do for you. Dat niemand anders voor u kan doen. I think I'll approach it by telling you about my wife. Ik zal het zo benaderen door iets te vertellen over mijn vrouw. She has a very strong faith. Zij heeft een heel krachtig geloof. Before she was baptized in the Spirit, she used to have doubts. Voordat zij in de Heilige Geest gedoopt werd, had zij vrij veel twijfel. And I had to help her through those questions. En ik moest haar door al die vragen moest ik haar heen helpen. After she was filled with the Holy Spirit, she became rock solid in her faith. Nadat ze vervuld werd met de Heilige Geest, stond zij als een rots vast op haar geloof. But there's still one thing that she has doubts about. Maar er was 1 ding waar ze nog steeds over twijfelde. It's when I tell her that one day her husband will be perfect. Als ik tegen haar zeg dat op 1 dag haar echtgenoot volmaakt zal zijn, dat betwijfelt ze. Do you know what she said? Weet u wat ze zegt? She said, if I based my faith on experience, Als ik mijn- I could never believe it. Als ik mijn geloof op ervaring zou moeten baseren, zou ik het nooit kunnen geloven. But she said, I'll try and base my faith on the Word of God. Maar zei ze, ik zal mijn geloof bij bevestigen op het woord van God. But I told her, I have to believe that one day my wife will be perfect. Maar ik zei tegen haar dat ik geloof dat op een dag mijn vrouw volmaakt zal zijn. Mind you, I think that's easier for me than it is for her. Nou, ik denk dat het makkelijker voor mij is om te zeggen dan zij voor mij. But that is what Jesus wants to do for you and for everybody. Maar dat is wat Jezus voor u wil doen en voor iedereen. He just doesn't want to forgive you. Hij wil je niet alleen maar vergeven. He wants to make you fit for a new world Hij wil je klaarmaken voor een nieuwe wereld. that you will not spoil Die jullie niet zullen bederven. with your sin or your selfishness. Met je zonde of je zelfzuchtigheid. When you came to Christ, Toen u tot Christus kwam, your salvation only began. dus je verlossing is toen begonnen. And he is able to complete what he's begun in you. En hij is in staat om te volmaken wat hij in jullie begonnen is.
And to make you fit to live in a perfect world. En om je klaar te maken om te leven in een volmaakte wereld. Which he's going to make one day. Die hij op een dag zal gaan maken. And nobody will get in there unless they're perfect. En niemand zal daar binnenkomen tenzij ze volmaakt zijn. Otherwise they'll spoil it and corrupt it and pollute it. Want anders zullen ze het daar beschadigen en vervuilen. Even if you are a Christian, you're not fit for that world yet. Zelfs als je christen bent, dan ben je nog eigenlijk nog niet klaar daarvoor. Unless you feel you're perfect. Tenzij je je volmaakt voelt. I'm not saved yet. Ik ben nog niet gered. But I'm going to be. Maar ik zal uitgered worden. I'm on the way of salvation. Ik ben op de weg der verlossing. And one day, if I go on trusting Jesus, he will complete the job. En als ik doorga in Jezus erin te vertrouwen, dan zal hij het werk in mij afmaken. And I shall be perfectly restored in the image of God. En ik ben helemaal volmaakt en hersteld naar het beeld van God. I shall be exactly like Jesus himself. En ik zal zijn zoals Jezus zelf is. And that's what he can do for you. En dat is wat hij ook voor u kan doen. Which is unique. En dat is uniek. The world will say no one's perfect. De wereld zal zeggen niemand is volmaakt. And they're really saying no one ever will be. En ze zullen ook eigenlijk zeggen niemand zal het ooit zijn. No one can be. Niemand kan het zijn. But if we go on believing in Jesus, he will complete what he's begun. Maar als wij in Jezus blijven geloven, dan zal hij afmaken, volmaken wat hij begonnen is. Until you are the person that God meant you to be when he made you. Totdat u de persoon bent die God bedoelde dat u zou zijn toen hij u gemaakt heeft. The person you long to be in your best moment. De persoon die u verlangt te zijn in uw goede momenten. The person you know you ought to be. De persoon waarvan u weet dat u zou moeten zijn. And the gospel is you can be that person. En het evangelieboodschap is, u kunt die persoon zijn. Because we have a unique Savior and Lord. Want we hebben een unieke heiland en Heer. Who can do that unique job in you. En die dat unieke werk in uw leven kan doen. Lord Jesus, you are unique. Heer Jezus, u bent uniek. We praise you. En we prijzen uw naam. We glorify you. We willen u verheerlijken. You're the Prince of Peace. U bent de vredevorst. You're the beginning and the end. U bent het begin en het einde. You're the yes to every promise of God. U bent het ja op elke belofte van God. You're all that we ever dreamed of. U bent alles waarvan we ooit gedroomd hebben. Lord Jesus, help us to show the world how unique you are. Heer Jezus, help ons om aan deze wereld te laten zien hoe uniek u bent. And do your unique work in us, we pray. En doe uw unieke werk in ons leven, dat bidden That wij. the world may see Zodat de wereld zal zien and know en weten that you are the only one. dat u de enige bent. The only name by which we can be saved. De enige naam waardoor we gered kunnen And to worden. you be the glory and the honor and the dominion. Aan u is de eer en de glorie en de heerlijkheid. Until the day when everybody knows you're King of the Netherlands. Dat iedereen zal weten op de dag dat u met de koning van Nederland zult zijn. And every knee will bow. En elke knie zal buigen. And every tongue confess. En elke tong belijden. That you are the Lord. Dat u de Heer bent. King of kings. Koning der koningen. Lord of lords. Heer der heren. Amen. Amen.